net heen. Hebben een blokje omgereden. De man doet te zitten. Hij heeft volgens mij het vriendelijke zwaaien uitgevonden. Soms hebben ze van die mensen die gewoon ergens zitten, die goed weer en die zien dan gewoon... Hallo. Goedendag. Goedendag. Oh, kijk nou hier wat die man lekker in zijn element is. Ja. Hi. Bas. Rob. Rob. Ja. De zoeks, kunnen we gewoon plat praten? Ja, ja, om steeds. Ja. Of Loms of hoe hoor dat. Hoe werd ze dat nou weer van? Ik ben echt fan Van Ongerweeg? Ongerweeg. Ja, zo af en toe vertel ik ook wel eens Als wat ik over heb mezelf. vervelend begint, dan denk ik niet loeren in het archief opzoeken. Moet onderweg gezien hebben. Per dag. Wauw. En zeg even tegen de lui dat we er geen niks voor betalen, hè, dat ze dat zegt. Nou, dan is het maar afwachten daar. Ja, nou ja, Je zit er niet behoeten, hè? nee, we zien nou in die domein. Toen zoet ze net zo Ja, ik had met de slang uitgerold en ik even zitten. Ik heb het achterlaten gegeven. Even zitten en nou, dan ben ik heel aan de gang. Hè. En dat is dat vaste prik als het een beetje lekker weer is? Dat Ja, dan zit ik geregeld op. Maar dan zien er een paar lui uit de buurt die komen dan bij je zitten, een praatje maken of weet ik wat, de onzin of gaat serieus. Oh, kloeten. Oh, kloeten wel. Is dit een zogeheten liegbankje? Een lichtbankje. Ja, een liegbankje. Een lichtbankje. Zo van Ja, onzinbankje. Ja, een onzinbankje. Oké, ja, dat klinkt al een stuk leuker. Althans, hier serieus, hè. Ja, Ja. maar doe best van hier. Ja. Ik woon hier al 76 jaar. Poh, Ik ben net niet geboren, ja. waar ben je dan wel geboren? Op de Rotte Singel. Dat is Help me even. Annendal. Ja. Op plein voor Annendal en dan links, die straat, dat is de Rotte Singel. Oké, dat is ook niet zo heel wijd. Nee, een paar kilometer of 2, 3. Ja. Maar vanaf mijn tweede jaar woon ik heen. Ah, nou, dus ik moet 76 en 2 bij elkaar optellen. Ja, dat heb ik al gezeten. Ja, nou, ik zeg wel, dus dat wil niet zeggen dat ik de uitkomst weet, hè. Rob, wat heeft ze al die jaren, wat heeft ze gedaan? Wat ik gedaan heb? Ja. Ja, op school gezeten. Gewoon werken bij de plaatselijke boek- en kantoorboekhandel. Aha. Daar heb ik van de kantoorboekhandel heb ik daar het vakdiploma gehaald. Daar heb ik pas op de dag of 13 jaar gewerkt. Aha. En toen ben ik voor mezelf begonnen een avontuur. Ja. Een avontuur. Ja. Dus rond de wereld kon zeilen. De wedstrijd moest, nee, in dezelfde branche zullen we maar zeggen. Hè. Oké. En dan in het begin waren we alleen aan Charlie liever, op de Liga Charlie, noemden we dat in Brugge. Hè. Ja. Dus dan kwam je met een busje of een vrachtwagentje, Nou, hoe dat voor dan denk je gewoon ook buik en je gaat, dat worden methodes en dat wordt allemaal, wordt niet op voorraad, dat wordt al besteld hè, bij de uitgever. Ja. En dat heeft ze de rest van die werkende leven gedaan? Dat heb ik 37 jaar gedaan, maar ondertussen worden we omgeschakeld van, dat wordt te veel voor ene mensen alleen en uiteindelijk ben ik de laatste 15 jaar heb ik papierhandel gehad. Oké. En papier voor kantoormachines, ja. Heb ze een leuke jeugd gehad? Ja, ik kan niet zeggen dat ik een vervelende jeugd heb gehad. Oké. Ik heb een gedeelte van mijn jeugd heb ik ook doorgebracht in de streken van Roggel, Baansum, Kessel. En dat de opa en de oma, de ouders van mijn ma, die waren van Baansum en van Roggel, oftewel Baaksum. Dus toen maakte ze al vanaf grote reizen toen ze klein was? Op mijn 5e jaar nam de oma me al met, want ik was geboren in oktober 44. En ik was niet al te groot en woog niet veel. En ja, daar moet de boer op hebben wie dat gezegd wordt. En toen mijn 5e jaar slepte de oma me met naar Mail. En daar kreeg ik bijvoorbeeld, om aan te sterken, kreeg ik daar een tas koffie met een geklopte eierdooier erin. Ja, dat was het recept.
om toch 100 kilo te holen en dan bijna 1,90 meter. Oké. Dus oma noemde mij nog Meijel. Ja. Was dat een bepaalde persoon? Een kennis Nou, van oma? dat was de familie van oma, dat was een nisje van mijn oma, ja. En wie hoort die? Mijn oma, Nee, dat nisje. Tandan, Tante Ann. Tant Anne, Ja. ja. Dus dat was een recept, hè? Dus koffie met een eierdooier, dat was niet van Klazien uit Zalk, maar dat Oh, was nee. van Tante Ann uit Meijel. Ja, precies, ja. Hoeveel tassen koffie met... Ja, ik weet het niet, dat wist het te klein voor. Nee, maar het heeft wel gebaat. Ja, dat zeg de ik beste- toch. Ik ben bijna 1,90 meter en ja, het hoogtepunt 118 kilo, ja. Hoogtepunt. Ja, dat was dus nou de periode dat ik gestopt was met roken. Ai. Toen waren de kilo's erbij, want ik had honger had ik van het soppen en elke dame naar de bakker een vluikje en zo gaat. En dat zat maar geen om, maar ja, hoe dan is dat wel de vanaf jaar gedaan. Ja. Ja, wie heeft ze die er weer afgekregen? Want ik denk dat... Gewoon neem je sloken, geen tuurtjes meer. Ja. Geen teertjes meer. Hey, woont er nog iemand bezig? Nee, eenpersoonshuishouden, zoals we dat noemen. Hè. Altijd geweest? Ja, Er is altijd vrijgezel gebleven? ja. Uit eigen keuze? Nou, de schoenmam kost geen kinderen krijgen. Oké, dat is ja, dat is het. Duidelijk genoeg, ja. Duidelijk genoeg. Nou, maar Ja. wordt ze een Einzelganger altijd? Nou, Of is het gewoon nooit gebeurd? niet gebeurd. Gewoon dingen met andere dingen bezig. Oké. Peertrijden en mijn eigen werk, mijn eigen bedrijfje zal ik maar zeggen. En dat sloeg er toch wel buurlijk het extra tijd op. Maar dat deed ik altijd met passie. Dat deed ik altijd hilligeren. Want er is volgens mij wel immers die makkelijk contact maakt met mensen. Ja, kun je wel zeggen. Ja. Ja, als ze dat niet hebt, dan kunnen ze het in het bedrijfsleven vergeten als ze geen contact kunt leggen. Hè. Klopt, als je gaat wil verkopen. Maar heb je nooit gedacht van geen vrouw, geen kinderen of in ieder geval geen levenspartner? Hè? Het hoeft niet altijd een vrouw te zien. Word ze nooit bang van ik blijf alleen over? Nee, nu is wakker van gedreven. Ik had mijn bezigheden en ik reisde gaat rond. En... Hey Theo. Hey Theo! Toen net een vriendje. Ja, zo moet dat toch? Ook een buurtgenoot? Een buurtgenoot, ja. Ja. En reizen ze eens, hè? Wat best een... Nou, zo gaat door de provincie heen. Gewoon nog wel met de paardensport toch wel bezig. Dat was zo, en dan reis ik de hele provincie rijden ze gewoon naar de concoursen aan. Is ze nou dressuur? Dressuur, ja. Waarom dressuur? Ja, de kennissen waarmee die hadden dat vader en zo, die hadden tegen dressuur rijden en dat waren een beetje sporten van, zal maar zeggen. Maar zelf is ze nooit gereden? Jawel, wel gereden, maar puur in manege. Manege. In de bak? Ja, precies. Ja. Ja, en de bossen ook. Hè. Met een kerken erachter? Nee, gewoon Oké. op het peer, de bos in of het veld in. En dat voor een jongen staat? Ja. Maar ja, wat is juist zeg, ik had toch wel een gedeelte van de boeren metgekregen als kind zijn. Hè. En de opa en oma die waren nog van boeren afkomst. Oké. Dus dat is toch wel... Hoe vond je dat als jongske uit de stad dan? Ja. Al zo vroeg met opa en oma gewoon en dan in de natuur en de boerderij en... Dat beseft ze eigenlijk niet. Nee? Nee, dat beseft ze niet. Nee. Want de buurt dat was een stuk kleiner, dus en vlak aan het kanaal, dat was, ja, er zaten ook een paar boeren in mijn jeugd. En de boeren zaten koor bij, daarachter zaten een varkensboer, ze kregen geen sloer, hij vlak bij was het Slagoosterbos als 7, 8, 9 jaar, daar stond op de poort te kijken wie de koeien geslacht wordt. En gewoon... Ja, goed, soms gewoon te loeren. Maar de koos niet zien wie ze aan hun eind kwamen, denk ik. Of wel? Jawel. Oh, wie? Ja, dat kost gewoon zien. En dan stiet ze er als 7, 8 Ja, jaar. dat is geen zin. Toen ik een paar weken 12, 13 jaar was, kwam ik de eerste keer in Kessel terecht bij familie. En dan kwam ik dan 14 dagen op vakantie. Hè. Maar dan komen we weer te slachten en dan wordt het varken uit de stal, en dan wordt geslacht. Dat kost allemaal met. Ja, zo ging dat vroeger. Ja, hè? zo ging dat. Dan wordt niet gevraagd van, kan ze dat tegen? Nee, dat was gewoon normaal. Voor die lui was dat normaal. Hè. En dat is mijn peer natuurlijk, ja.
dat paard heeft ze ooit gehad ook. Nee, Of is dat in de laatste jaren ging ik daar wel naar kijken, ja. De trekpaarden, ja. Echt schoen worden, ja. Dus Maar dat is in plaats van er staat een paard in de gang, er hangt een paard aan de muur. Ja. Ja. Ja, trekpaarden, ik vind ze altijd enorm bijzonder omdat ze stralen heel veel kracht, power, maar ook rust uit, vind ik. Ja, maar ietsje geleden, een jaar meen ik zelfs. Ik ben toch een keer geweest bij Theo Nijssen in Wezel. Ja, Ja. Heb je nog gereageerd? Zo'n uitzending. ja dat is iemand die op hoog niveau met trekpaard bezig is. Ja. Hè? Theo! Zwaai even naar Theo. Theo. Heb je nog altijd contact mee? Nee, ik heb daar geen contact mee. Maar ik heb hem wel dikste gezien. Eén keer op de hubs met die trekpaarden. Hubs, een competitie. Powerhorse competition heet dat. En jammer genoeg is het dit jaar niet meer, of voorgaande jaren. Hebben ze van de Powerhorse Competition hebben ze 5, 6-tal wedstrijden. En er wordt een van in Aldebize. Weet je dat ze dat wist? Ja, Aldebize? prachtig. Prachtig. En er wordt dan ook elk jaar zo'n Powerhorse Competition. Hey, zo en zullen we daar de heb grens. ik Theo leren kennen zien rijden dat.